Dit programma wordt mij mogelijk maken door Dalma Staal en Haima Service en Auto's. Welkom bij het IFCast-journaal, een programma dat 3 minuten komen lid. Want eindelijk is het grote moment daar. Collega Laura Oosterlo maakt haar debuut in de IFCast. En we volgen een strijd tussen Skwanhuid en Skwanzoon. En die familieband, die zitten er bij alle skippers in. We binnen Joet op sleet. Als scootjeskipper wil je vanzelfs heel graag winnen. Maar als je het in je Skwanzoon maakt, dan draait het er echt heel en al om. Ulbeswagen van Scootje de Waaksdom van de Jouwer zielt letterlijk Tjinsie Skwanzoon, herre Hooghiemster van de Emanuel. En dus wil je dan alles op alles zetten. Vorig jaar had hij mij verslaan. Hartstikke mooi zield. Nou, en dit hier ben we weer aan het refotten. Ja, mooi de rest natuurlijk. Ik ga altijd bij Grauwschild en wil mij via een huis waar ik samen wennen met Wietse Heerschap. Daar heb ik enkele leren kwam en zo ben ik in contact kwam met de familie Zwager. Ja. Jo, Sheila volle langer. Jouw joom dan ik altijd tips of juist net, want het is een concurrent hè? Ik vertel hem net alles. Zoals? Ja, en dat vertel ik nou ook net. Matige wien krijgt 3 joet en we zielen op de Slettenmar een Olympische baan. De tonne moet bij de ronding aan de rechterkant liggen. En dan vet al op het begin een protest. De Emanuel, rugs in beeld, had voorrang, want had het zeil op bakboord. En dus met de Grietje Obers van Arjen de Jong onderkant. De rode vlag erin, maar die giet er letter weer uit. Wij vonden dat de goal achter ons deel moest. Zij vonden dat wij draaien moesten. Ja, ik denk een discutabel moment en ik denk dat we er beide voor waarschijnlijk van de lekker buurt rijden. We zitten beide voorin, dus ja, dat was Het scootje van Jestemaar is intussen voort, luidt 4 on kop, Gele, Tadema. De eerste tonnenronding, waar luidt var, Zwaga of Hooghiemster? Dat is de Waaksdom, Ulbeswagen. Een mooi beeld bij deze tonnenronding. We sjuggen herre Hooghiemster, maar zijn Skwanhuid is al om de tonnen hinnen. Maar dan pakt herre ineens volle meer wien als Ulbe. Hij ziet het beter de wien op. Ze zielen de Waaksdom voorbij. Poh, dat wordt gezellig bij het kriesdiner. De winnaar is het scootje van Jesteremar. En dan de familiestrijd. Die wordt woem terug herre. Hij wordt 5e, de Waaksdom op 6. inderdaad krek op de lijn, hè? Dus dat is wel lekker, ja. En dan het klassement voor Joet. Gele Tadema, Dwarp Jestermaar, mooi oermacht naar een eerste plakje. Pieter Jilles Tjoeker op 2 en Steven Siesling op 3. Onderaan eindigden de Rade Roek, Simon Kalsbeek en Gerrit Huisman uit de strijd. Het klassement. Pieter Jilles Tjoeker op 1, maar krijgt nou wel definitief concurrentie van Gele Tadema, het Dwarp Jestermaar, op 2, 6,9 punten. Jilles Banstra, vrouwen Jantje, stiet op 16 punten, plak 3. Gerrit Huisman, een minnendai dus, uit de strijd, op 41 punten. En Wietse Heerskop, de Grutte Geert, nog altijd hikkensluiter, Joet een halfde plakje, 43 punten. Scootjesielen is een familiesport en als je te jaren mooie huid dan om het roer lezen mooie van het scootje van Dokkum is dat vanzelfs prachtig. Voor Willem Kramer heel en al. Hij is debuterend skipper. Maar ja, skipperwezen is een hobby, is geen werk. Wij zochten hem op zijn werk. Hij is jachtinstallateur. Mijn naam is Willem Kramer, 24 hier. Ik ben jachtinstallateur van beroep. En ik ziel op de scootje de Ebenhezer van de stad Dokkum in de C-klasse. Ja, dit is onze werkplaats hier in Borkum.
Dat hier komen de Nijboskippen die we installeren. Ik maak het installatiewerk dan van verschillende jachten. En dat is beide zowel in de Nijbouw als we hebben hier nog aan de gang binnen in mijn refit. Wat is een refit? Een refit is eigenlijk dat je alle onderdelen op een boord vervangen, loshalen, opnieuw monteren. Dat alles weer helemaal fris en nijskip is en een nieuw onderdeel erop zitten. Ja, dus hier hebben we bijvoorbeeld alle nieuwe BNG kaartplaten zien zetten en stuurautomaten. Wij voor deze klant die wil graag een buiten dashboard hebben. Dus hier hebben we een elektrische gashendel, een navigatiepaneeltje, stuurautomaat en boeschroef. Kunnen je dan het hele schip besturen van de buiten. Waar je echt ding maatjes met je handen en dat heb je altijd alle aanlaken. En het is prachtig dat je nou een dag werkt, resultaatje en dat alle systemen in het schip werken. In het Nijboskip dat het schip in het water gooien en de schakelaars omdrukken, dat alles werkt. Of in de storing change dat je problemen weer oplossen kunnen. Dat is hartstikke mooi. En hoe is dat als het skipper bent op de Ebenezer? Ja, nou, op een scootje kan ik een aansteking in natuurlijk, dus daar heb ik altijd je hand vol en heb je nou onderhoud nodig. Dat is mooi, dat het beide wat. Hier in een nieuwe skip en dan mooie weekendje op een 100 jaar oud skip stappen, dat is prachtig, mooi contrast. Het wordt een hele sterke klasse dit hier, ik heb er bulten nog in en mooie huiden onderzijde, dan moet het vast goed komen. Die Heidbind is adviseur? Ja, klopt. Die is adviseur bij mijn woord. Die gelukkig mooi. Of tenminste, we zijn eens wat te geren hier voor vregen voor het scootje dakken. En het is hartstikke mooi dat hij mooi is. Dat ik gewoon een vertrouwd gevoel dat hij naast je zit. Die heeft bulten zielervaring. Die heeft meer dan 20 jaar zielervaring op het scootje. Dat is super. Binnen er eigenlijk stiekem 2 skippers? Ja, al een beetje. Ja zeker. Een foutmaatje dan goed en net het twijfelen om het roer auto te pakken. Dat hebben we omwerken, maar dat is ik mooi en dat kan je van leren. Dat is super. Ja, ik je net een betere leermeester dat wens je kent. Nee. Waar eindig je in? Het derde plakje, daar gaan we voor. Het is als hutfietser als eerste oer de mol van toeklimmen. Het is als voetballer scoren in de Champions League finale. En als tennisser bij Wimbledon de laatste slag hebben. Collega Laura Oosterlo maakt het eindelijk haar debuut in de IFKS. Welkom bij de volgende dag. En het is eindelijk zo hier. Ik ben insleerd. En we beginnen met zitten. Er is een ding nog, dus we beginnen voor. Nou, ik net. Wat er dus nou gebeurt is dat ze eerst inzielen. Ja, die zeg ik, maar ik zie oranje tonnen. En wat voor een, ja, dat klinkt als zomaar wat voor vorm, moeten we? Nee, ik kies welke toon je neemt. Was dat hetzelfde als in staren? Linksom of rechtsom? Nog 4 minuten, nog 4 uur. Het is een hele minuut. Ja. 20 seconden. Gas. Nou, daar is hij dan. Daar gaan we. Algemeen. Ja, moeten we opnieuw starten met z'n allen. Met z'n allen. Hetzelfde spelletje nog een keer. Pak ook aan! 3 meter tot de lijn! Aan de weg! Aan de weg! Kom maar! Yes! Kom maar, guys! Weer verkeerd. 1 minuut. Yo, guys! Hij is goed, dus daar gaan we. Goedendag! Hoi. Hoi. Gaat het goed? Het idee verlies helemaal stil. Ja, de wind is weg. Wegwaaien. En dan? Wat gebeurt er dan als dit te lang niet terugkomt? Blaast het dan af? Nee, dit kan nog wel. Dat is nog prima. Het waait nog wel een beetje. Oh, jammer. Ja, volgens mij ging het best goed. En hij heeft de rest ook last van, dus dat scheelt.
bijna bij de finish. En dan, dus kan ik echt op dit moment net vertellen of het goed komt is of net. Wim, zone, als ik het goed jet heb. Nee. Dat is voor mij best oké. Dus, Wim nog winnen? Zone? Ik denk het wel, ja. Ik heb net helemaal teld. En toen waren we er alweer. Bijna wel weer bij het volgskip. Ik hoop dat ik een beetje een duidelijk beeld heb van hoe het nou is om mij te gaan bij een wedstrijd. Vanuit Ian Eegpunt natuurlijk. En dan zijn we even lekker eten en dan op bij een nijrij. En ontsaf hier het IFK-journaal van Uitsleert. De scootjes gaan weer de haven in. Morgen zullen ze op Ichtenbregen. Als er wien is. Ontwoon. Dit programma waard mij mogelijk maken door Dalma Staal en Heima Service en Auto's.